weg van Marathon naar Athene. Een lekker zonnetje, wat kan er mis? Maar op zo'n 40 kilometer voelt die eerste metervreter zich ineens niet meer zo lentevrees. Het genre musicals behoort nog steeds tot een van de meest geliefde genres in theaterland. In oktober kijken we uit naar de musicalvertolking van de spraakmakende film De Marathon. Met enige scepsis is uw programmeur Anne-Christine Liebrand in maart jongstleden naar de première gegaan. Maar ze was meteen om en boekte deze musical ook voor deze regio. In één woord, subliem. Echt een must-see. Ontroerend, humoristisch en bijzonder goed spel. De Marathon. Iedereen die van het avontuur houdt is van harte welkom bij de musical Bamos. Met onder andere Lenette van Dongen. Gebaseerd op het populaire tv-programma Ik Vertrek. In Bamos gaan we ook Venlo's musicaltalent Kaylee Peters zien. Ingetogen kruipt de uit onze regio afkomstige René van Wegberg in de rol van Liesbeth List in Liesbeth the Musical. Voor de tieners is de musical Tina. Het bekendste meidenweekblad bestaat 50 jaar en daarom deze musical waarin alle karakters uit het blad tot leven komen. Stanley Burleson en Freek Bartels schitteren in From Stanley with Love. Hier word je alleen maar vrolijk van. We verheugen ons enorm op Was getekend, Annie M.G. met Simone Kleinsma in de hoofdrol. Het musicalseizoen wordt in april afgesloten met You're the Top. Hier zien we hoe alleskunner Paul de Groot in de huid kruipt van de legendarische songwriter Cole Porter. Als je het even kan, ja dan. Als je het even kan, ja dan. Als je het even kan. 11 jaar geleden was de musical My Fair Lady voor het laatst in de Maaspoort te zien. De musical was destijds een groot succes. Ook dit seizoen kunt u genieten van de musical My Fair Lady. Met een gedroomde cast, prachtige kostuums en een romantisch verhaal wilt u deze musical niet missen. Wilt u meer weten over deze selectie of andere voorstellingen die u komend seizoen in ons theater kunt bewonderen? Alle informatie staat vermeld in de nieuwe seizoensbrochure die gratis af te halen is bij de theaterkassa van de Maaspoort. Ook is alles terug te vinden op de website maaspoort.nl. Hier kunt u voor alle voorstellingen en concerten toegangskaarten bestellen. Bestelt u voor woensdag 31 mei, dan maakt u de meeste kans op kaarten.